Hij was nog jong, sergeant bij het regiment, maar reeds bij iedereen bekend. Hij was niet bang voor de gevaren die iedere soldaat zo heel goed kent. Maar kwam een brief al uit het vaderland, die hield hij uren in zijn hand. Die was geschreven door zijn ouders, zij vroegen kom, we houden thuis. Die was geschreven door zijn ouders, zij vroegen kom, we houden thuis. Soldaten moesten strijden voor hun land, dat was niet te vermijden. Soldaten moesten strijden voor het vaderland. De vijand schond de grenzen, zij streden hand in hand. Als echte kameraden voor het vaderland. Hij was nog jong, sergeant bij het regiment, toch was de dood hem voorbestemd. De vijand kwam snel nader, een bevel werd door het vuren overstemd. Rond middernacht, een schot, het was zijn tijd, hij ging voor altijd uit de strijd. Met de brief nog in zijn ransel, geschreven door zijn ouders thuis. Met de brief nog in zijn ransel, geschreven door zijn ouders thuis. Soldaten moesten strijden voor hun land, dat was niet te vermijden. Soldaten moesten strijden voor het vaderland. De vijand schond de grenzen, zij streden hand in hand. Als echte kameraden voor het vaderland. Soldaten moesten strijden voor hun land, dat was niet te vermijden. Soldaten moesten strijden voor het vaderland. De vijand schond de grenzen, zij streden hand in hand. Als